Vandaag Prinsjesdag, de miljoenennota ligt op tafel en alle grote media roepen hetzelfde. De koopkracht stijgt en iedereen gaat erop vooruit. Het is helaas een rookgordijn, want terwijl er feestelijk wordt gedaan over een paar procent de koopkracht, blijft het meest ingrijpende besluit van deze tijd compleet buiten beeld. De regering volgt namelijk de absurde Trump-norm van 5% defensieuitgaven. Dat betekent straks structureel 50 miljard naar militarisering en vooral Amerikaanse wapens. Dat geld wordt niet gehaald bij de superrijken en vervuilers. Ze komen het bij ons halen. Uit onze zorg, uit ons onderwijs en uit onze pensioenen. Kortom, de volgende regering staat klaar voor de grootste sociale afbraak sinds de Tweede Wereldoorlog. En iedereen weet dit, want de budgetten zijn al goedgekeurd. Toch staat er niets over in de miljoenennota en zwijgen media erover. Want waar de vele miljarden vandaan moeten komen, dat mag heel toevallig het volgende kabinet presenteren. Na de verkiezingen natuurlijk, omdat het te